Suriname staat bekend om de monumentale panden en diens rijkelijke geschiedenis. Maar er bestaat ook zoiets als een levende, onbekroonde stadshistoricus. Vol leven en nog volledig helder van geest. In deze aflevering een portret van Willy van Leesten Samson, die veel geschiedenis met zich meedraagt. En daarachter, als u goed kijkt, daar kunt u de Gosla zien liggen. De masten zijn nog zichtbaar. Het was 5 uur 's morgens toen dat ding het wateroppervlak bereikte. Om 5 uur 's morgens. En ja, dat was 1940, 10 mei geloof ik, 1940. En daar heeft hij gelegen tot vandaag. Door de jaren heen zijn er verschillende ideeën geweest van mensen die dachten het te kunnen optakelen, die dachten Duitsland te vragen het voor ons op te ruimen. Allerlei ideeën zijn in de loop der jaren geopperd, maar ja, hij ligt daar nog. Kwam lager en lager, dus 's middags om 5 uur, we hadden hier een lange pier in het water. Dus we zaten op die pier te kijken hoe het zich heel langzaam voltrok. En ja, de volgende morgen waren we weer heel vroeg op de been om te kijken wat zich nog zou kunnen voordoen. En jawel, toen bereikte hij het wateroppervlak. Ja, Willy van Leesten Samson. Ik ben een gewone huisvrouw en een oma en overgrootmoeder. Ik woon hier heel rustig op uitvlucht. En vroeger heb ik in de drukste straat van het land gewoond, de Saramaka-straat. En alles ging door de Saramaka-straat, want de markt was daar, gasfabriek was daar. En heel wat bekende mensen en gebouwen had je ook in die Saramaka-straat. En daarachter, daar in de verte, dat hoge huis, daar ben ik geboren. Dat was in 1934 en ik ben er gebleven tot 1954. Toen zijn we verhuisd. Mijn man en ik, we waren toen getrouwd. En ja, en hier had je aardig wat woningjes waar mensen woonden. Voor een jaar of 2 jaar en dan vonden ze weer iets groters of iets anders. En we hebben hier dus heel wat gezinnen in de tuin gehad. Die appelboom, dat was mijn lievelingsboom. Hij was aardig hoog. Naar mijn gevoel hoger dan wat je nu ziet. Maar ik klom er graag in. Alle dagen kijken of er appels waren. We hadden geen waterleiding. De waterleiding begon, dacht ik, in 1934. Maar dan was niet direct patsboom het hele land van waterleidingbuizen voorzien. Dat ging een beetje met horten en stoten. Maar goed, we hadden dus daarvoor alleen badjes, regenbakken in de tuin. Daarin kwam het water van de daken bij regenweer. En de regenbakken werden dan gevuld met regenwater. En in de tuin had je een diepe put. En daar haalden de mensen water voor de was, voor het schoonmaken van hun huis en zo. De trein die kwam dus elke morgen vanuit Beekhuizen. En die reed dan door de Saramaka-straat naar de Heilige Weg. Valjansplein, dat was dan eindpunt van de trein, of beginpunt als u het zo wilt zeggen. En ja, die trein die is op een gegeven ogenblik verdwenen uit het stadsbeeld van Paramaribo. Je kreeg toen steeds meer bussen, auto's en ander verkeer. Maar het was toch wel zielig te zien. We vonden het toch wel jammer dat de trein die we ons leven lang in de Saramaka-straat hadden zien rijden, dat daar al die dwarsliggers werden verwijderd en de rails werd verwijderd. En ja, toen hadden we geen trein meer in Paramaribo.
Iets unieks uit onze geschiedenis is de damjangfles. Dat is die fles daar. Daarin werd zoutzuur in die goede oude tijd naar Suriname geïmporteerd. Wij kregen dat hier in Suriname. En ja, je hebt ze ook in een iets kleinere maat gehad. De mensen maakten er lampen van. Ja, en dit is een van de laatste damjangflessen in Suriname. Eén ding dat ik nooit zal vergeten is dat ik als 6-jarig meisje de goslar heb zien kantelen en tenslotte lag hij in het water. Het was een ochtend 5 uur, maar wij woonden daar aan de Saramakastraat, aan de rivierkant. Dus we hadden het die vorige middag al zien hellen, heel langzaam zien hellen en de volgende morgen om 5 uur lag hij plat in het water. Op zijn zij wel te verstaan. Het water sijpelde naar binnen, het was zo'n suizend geluid. Heel vroeg 's morgens en heel Paramaribo ging naar de waterkant en overal om te kijken wat er nou gebeurde. We hadden maandenlang deze goslar in de rivier zien staan. En wij hadden een pier aan de achterkant van het erf. En dan gingen we daar 's middags zitten, een luchtje scheppen, zeiden die oude mensen. Een luchtje scheppen en dan gingen we naar die boot kijken die aldo maar bleef en al die maanden maar in het water stond. En dan zag je die mensen met mooie lampjes bij de patrijspoorten. Dat zijn dingen die ik nooit zal vergeten. Vroeger ging je niet van zanderij naar andere landen. Je ging in 1935 vertrok mijn vader naar Nederland. Ik weet niet via hoeveel landen, maar ik weet dat hij vanuit de Grote Waterstraat, het heet nou Cornelis Jongbouwstraat, maar dat hij vanuit de Grote Waterstraat, daar bij die sluis, daar stond een vliegtuig te wachten, dat was een watervliegtuig. Dus dat vliegtuig ging als een speedboot over het water en dan bereikte hij een zekere hoogte en dan zag je hem niet meer. Zo ging dat met watervliegtuigen. Nu ga je naar zanderij en allerlei dingen. Nee, eerst ging je naar Zorg en Hoop en later naar zanderij en nou ja, maar vroeger was het dus met een watervliegtuig. Wat het veranderen van straatnamen betreft, dat vind ik heel jammer. De mensen verdienen een straatnaam, maar dan moet het geen verandering worden, want er zijn straten die een historische waarde hebben, straatnamen die echt niet moesten worden veranderd, zoals alle eer aan dokter Sophie Redmond, maar dat was Steenbakkersgracht. Dat was een straat die zijn historie had bewezen met die gracht daar. En de Pontewerfstraat, Abrawerfi, die straten. En het hele land verliest zijn geschiedkundige waarde, omdat we die straten heel anders noemen. Luister, ik wil die mensen graag herdenken in een straat hoor. Maar er zijn zoveel nieuwe wijken die komen. Je kan een heel dorp noemen naar meneer Huppel de Pup. Je kan een hele plantsoen noemen naar wie dan ook. Het zijn zoveel nieuwe dingen die komen. En dat moeten hun namen worden, maar niet dingen veranderen. We zijn toch niet zo dom dat we steeds een nieuwe naam, een oude naam moeten laten wegglippen om het een nieuwe te geven. Laten we toch nadenken. Si sa de na bofosi de kong, perum mi patron, sawani kong meka kong, English man sa chara planga gona yokrodan. Perum mi patron, sawani kong meka kong, English man sa chara planga gona yokrodan. Eva baba kazeta seri nimmo ya, sabo, kozroma bechi kozroma, alare grichi Pero samba bipiroko, koyo bailon so kina pai, basiki, mai mokola naso. Ja,
De kloof van toen en nu, dat is heel moeilijk te zeggen. Ten eerste, ik heb begrepen dat er weinig is bewaard van oude dingen. Als kind zongen we uit een boek van de Rahang, een zangboek, een prachtig boek. En ook een kleine groene, die had nog meer Surinaamse liederen. Het heette Zing allen mee van ons eigen land. Ik zie de kinderen tegenwoordig niet meer met een eigen zangboek komen. En heel wat van die leuke vruchten die we vroeger hadden en aten en waar we blij mee zijn, zie je ook niet meer. We hadden marmadosu. Ik heb er één in mijn tuin, ik ben er erg trots op. En we hadden mamis, dat is een grote vrucht die op een droge kokosnoot lijkt. En mispels, dat zijn allemaal vruchten die verdwenen zijn samen met onze geschiedenis. Een liedje van Max Wojski uit zijn La Cubana in de Leidse straat. Ik ben erbij geweest toen hij het zong. En ik heb ook die plaat gekocht later. Het was een 78 toeren plaat. En dat ging zo. Satrane toen dans na Bellevue, Sondene toen koiri na crepi, Mundene toen drink Coca-Cola na kerstne restaurant. 2 euro kom je mietje na kombe, 3 euro kom je bossie, het gaat heviger en heviger, maar laten we het daarbij laten. Er waren leuke liedjes en spelletjes vroeger. We hadden geen radio of laat staan televisie, die dingen bestonden niet. Dus het was altijd maar zingen met elkaar op een verjaring. Dan ging je 's middags op het erf spelen en zingen. Alles was zingen vroeger en spelletjes doen. We waren veel actiever, geloof ik. Tegenwoordig komen de kinderen bij je op verjaring en dan gaan ze zitten ergens. En dan wachten ze op het moment dat die discjockey komt. Dan gaan ze eventueel een beetje dansen en dan gaan ze weer zitten. Maar die activiteiten van vroeger zitten er niet meer in. Dit is de bel geweest van de lucifersfabriek. Daarmee werd de schaftijd bekendgemaakt en de werktijd. Als het schafte voorbij was, dan ging die bel weer. En dan kwam je weer op je plaats, dan ging je de lucifersdoosjes verpakken of welk werk werd gedaan. Het was een hele ploeg arbeiders, iedereen deed wat anders. Jongeren advies geven, dat is moeilijk. Ik denk ook niet dat ze naar mij zouden luisteren als ik advies zou geven, hoewel ik tamelijk gehoorzame kleinkinderen heb. Maar de televisie en de radio, nou radio niet zo erg, maar vooral de televisie, daar zie je zulke misdadige onderwerpen, zulke wrede scènes. Het is allemaal niet goed dat je dag in dag uit dat soort dingen aan kinderen voorschotelt. En dat is wel aan kinderen voorschoteld, want het is 's avonds tegen 7 uur, half 8, dat ze, ja, half 7 al, dat je allerlei misdadigheid aan de kinderen laat zien. Dat was een mooie, hè, die auto van DAG. Dat was een prachtige, het merk was Packard. Hele mooie auto. In onze jeugd probeerden we de dingen gezellig te maken voor elkaar. Niemand besloot aan de kwaad te doen of iets gemeens. We speelden en we speelden tot het donker was. En als het donker was, dan moest je naar huis. Maar tegenwoordig merk je dat kinderen tamelijk laat nog over straat lopen. En dat is ook niet zo best. Maar goed, wie ben ik? Het verschil is dat we vroeger met weinig tevreden waren. Je maakte overal iets van. Tegenwoordig worden de dingen gauw weggegooid of niet zo gewaardeerd als door ons vroeger. We maakten vroeger poppetjes van hout en gras. En daar waren we erg happy mee en daar werd mee gespeeld. En de volgende dag kwamen andere vriendinnen vertellen dat zij ook een poppetje hadden van vlas. En die pop werd aangekleed met kleine stukjes textiel.
Dat was, we waren vroeger met alles tevreden. En tegenwoordig als de auto niet voor de deur staat om je mee te nemen, dan ga je niet naar die plaats. Ik zou, als ik het voor het zeggen had, werken aan de straten. Ik heb vaak mensen zien vallen over het beroerde wegdek, over die slechte trottoirs. En in heel wat straten zijn er helemaal geen trottoirs. In de straat waar ik woon, de hele wijk, is er geen enkel trottoir. En dat vind ik zo jammer, omdat soms iemand een wandeling wil maken met kinderen. Dat kan dan eigenlijk niet. Wat ik ook zo graag wilde, dat er wat meer straten in de binnenstad zelf werden aangepakt. Ik woon ook in een straat die helemaal nooit is geasfalteerd. En als het regent, moet je door de regen waden, gewoon door de straat waden, om op je bestemming te komen. Dat zijn mijn wensjes eigenlijk, betere straten en trottoirs. De kennis van de onbekroonde stadshistoricus Willy van Leesten Samson is oneindig. Behalve de historie van gebouwen en plekken heeft ze ook een onnavolgbare liefde voor historische planten. In de volgende aflevering meer daarover.